De Brabantse derby in Breda. NAC ontvangt Den Bosch en het begint meteen spectaculair. Den Bosch dat hier in het verleden nog nooit wist te winnen. Maar hier is het Van Morsel. Die kijkt, ziet daar Boeik Klaven en die legt een panklaar neer voor Ruben Rodriguez. Nauwelijks een minuut op de klok en Den Bosch leidt in Breda. Een geweldige start natuurlijk voor FC Den Bosch. Dat toch al redelijk in vorm was de laatste weken. 4 wedstrijden ongeslagen was. Vorige week imponeerde door terug te komen tegen de Graafschap na 0-2 achterstand. En hier dus een vlotte voorsprong. NAC aan de bak. En het gaat meteen voortvarend op zoek naar de gelijkmaker. Met een mooie aanval. Jordan van der Gaag. En die is de redding voor Van der Steen noodzakelijk. Ruud Brood met de aanwijzingen. NAC Breda. Het begon allemaal zo aardig dit seizoen natuurlijk met het binnenhalen van de eerste periodetitel. Maar sindsdien lukt er weinig meer. Als je bedenkt dat ze maar 9 punten hebben gehaald tot nog toe in de tweede periode, is het verval wel opmerkelijk groot. Toch is dit een aardige aanval met een handig overstapje van Boussaïd. Die de aanval ook had opgezet en het schot uiteindelijk van Dogan. Hij weer voorin spelend met Stokkers. Dat betekent dat Van Hooijdonk toch weer op de bank zat. Boussaïd. Een dribbelaar, een handige jongen, dat laat hij hier zien. Hij speelt makkelijk zijn directe tegenstander. Kijkt dan goed en ziet de loopactie van Stokkers. Die beweegt knap naar de eerste paal en schuift de bal dan binnen. Goeie spitse goal van Stokkers. En hij zorgt voor de 1-1. Maar het voorbereidende werk is natuurlijk ook heel fraai van Boussaïd. Draait weg van 2 man. En de manier waarop hij met name daar afrekent met Ruben Rodriguez, de Portugees, is indrukwekkend. Stokkers kijkt, loert, kruipt voor zijn man. 1-1. Lekker eerste kwartiertje dus in deze Brabantse derby. Maar daarna zakt het weg. Wordt het allemaal wat minder. Van Morsel wordt hier aangetikt, maar voordeel gegeven door de scheidsrechter. Dat is de juiste beslissing. Rodriguez kijkt en ziet dan Kevin Velida. En daar is weer de voorsprong voor Den Bosch. NAC protesteert, denkt aan buitenspel. Maar dat is ter onrechte. Want Ilić met nummer 7 heft dat op hier goed te zien. Moment van spelen. Geen buitenspel. Dan kun je wapperen met je arm wat je wil. Het is gewoon een terecht goedgekeurde goal voor Den Bosch. NAC aangeslagen. Het zelfvertrouwen is toch wel wat broos. En dan dit moment. Van der Gaag komt hier lelijk te laat. Raakt daar Rodriguez. Scheidsrechter Oostrom heeft het gezien. Maar is mild. In deze tijd van het jaar moet je dat wellicht ook zijn. Hij geeft slechts geel, maar komt hij vies te laat, Van der Gaag. Daar ontsnapt Van der Gaag aan een rode kaart. Tweede helft. Met El Alouchi. Die wordt hier omvergekegeld door Velkov. En dan legt hij hem buiten de 16. Maar kijk naar die plek. En dat geeft El Alouchi ook aan. Dit is toch echt op de rand. En de rand betekent binnen. En dat had de penalty moeten zijn. Nog eens even kijken. Ja, overduidelijk. Daar ontsnapt FC Den Bosch, want deze bal had op 11 meter moeten liggen. En nu is het slechts een vrije trap bij de tweede paal. Is het daar Rösler die gezocht wordt. Wil nog een keer een penalty. Maar dit was er zeker geen. Hij kwam niet tot een volwaardige kopbal. Weer een vrije trap. We zijn inmiddels al halverwege de tweede helft. Weer is het zoeken naar de lange mannen voorin. Weer Rösler. Deze kopbal gaat wel opdoen, maar levert geen probleem op voor Van der Steen. Alles of niets moet er dan gespeeld worden. En dus komt Sidney van Hooijdonk. Ruud Brood haalt een centrale verdediger, Riera, naar de kant. Leidt het tot veel kansen? Niet direct. Ja, Van Hooijdonk, die wordt wel gevonden hier. Maar er staan heel veel spelers van Den Bosch en niemand wijkt. Zo laat hij zich meteen wel zien. Maar echt gevaarlijk wordt ook Van Hooijdonk niet. Het is een povere tweede helft, met name van de thuisploeg. Dan Verbeek. De aanvoerder had hier toch ook wat meer mee kunnen doen. Krijgt opvallend veel ruimte. De redding van Olij zorgt ervoor dat we misschien nog een spannende slotfase tegemoet gaan. NAC probeert het wel. Alles op alles. Alle ballen naar voren. Stokkers. Aanspeelbaar. Kijk dan. Ziet daar Boussaïd. Boussaïd. Een van de beste mensen op het veld. Prachtig steekballetje. El Alouchi. Maar nee. Hij komt er niet uit. De eerste aanname niet goed genoeg en zo gaat de laatste kans verloren voor NAC. Dat voor het eerst in de historie gaat verliezen thuis van FC Den Bosch.